Contactcafé TV. Vanavond gaan we het hebben, eigenlijk vanavond, de hele week gaan we het erover hebben. Gaan we praten met mensen van, ik denk, de mooiste sport die bestaat, tennis. We hebben gasten vanuit Tennisvereniging het Slotje, met name Wielanda, Spierings, Federheil, Inge, Keeman. Ja, ik moet altijd even nadenken. En Hein Hameling. Hey, welkom. Leuk dat jullie hier zijn. Leuk dat jullie onze gast willen zijn. Ja, we gaan maar meteen even beginnen, Hein. Onlangs 50 jaar het Slotje gehad. Hoe is het allemaal verlopen? Ja, goed. Nou, we zijn een mooie aftrap gehad. Hè. Helemaal begin van het jaar. Allereerst kwam natuurlijk in de mooie Labrikant, hebben wij een hele mooie inleg gehad. Hè. Volgens mij 16 pagina's. En meteen die maandag op, volgens mij, die zaterdag, stond er een mooi interview met Theo de Koning in de krant. En toen hebben wij de weekend daarna in maart een receptie gehad. Een receptie waar een goede opkomst was van heel veel oud-leden. En daar zag het allemaal goed uit. Nou, ja. Leuk, waar erbij met de harmonie is nog. Oh ja, natuurlijk. Wat mooi. Hey, oud-leden die komen dan op een club zoals het Slotje nu is. Hè? Want als we even terug gaan naar het Slotje, waar het Slotje begonnen is, op het Slotje. Het klinkt allemaal het Slotje, het lijkt wel een Slotje. Met een aantal baantjes in gravel naar een schitterend park vandaag de dag. Hè? Ja. Hoe ervaren die mensen dat? Hebben we daar gevraagd heen toevallig? Ja, goed, maar het park ziet er sowieso op het moment heel mooi uit. Hè? We hebben gewoon. Ook door verschillende sponsors, daar hebben we gewoon die met die blauwe doeken, met die aanduidingen, met welke banen met de sponsors en zo. De mensen zijn helemaal verbaasd. En je hebt er met de kantine of je park, hè, paviljoen, heb je een mooi overzicht door alle banen. Dus die vonden er echt mooi uitzien als je dat weer vergelijkt met vroeger. Ja. Ja. Hey, maar dan is het toch veel veranderd, hè? Want vroeger hadden we gravel. Ja. Iedereen kwam knal oranje van de baan af. Zand in de schoenen. En intussen is er nogal wat gebeurd, Fedor, hè? Als ik dat jou mag vragen. Want jij hebt eigenlijk alles meegemaakt, denk ik. Hè? Van Klein Menneke er iets groter, hè? Want zo groot ben ik nog niet. Maar, nee. Maar wel op alle gronden gespeeld, dan, toch? Ja. Ja, ik ben inderdaad bij het oude Slotje heb ik nog heel even getennist. En bij mij was het ook altijd, het gravel was toch mijn favoriet. Dus toen zijn we dus naar de Kerkakkers verhuisd. En daar is toen zijn we begonnen met kunstgras. En nu inmiddels. Maar kunstgras, speelde dat fijn of niet fijn? Ja, ik persoonlijk vond het natuurlijk van niet. Maar dat ligt ook wel een beetje aan het spel. Het soort type spel wat je hebt. Iedere speler heeft natuurlijk of gebruikt meer topspin of speelt meer rechte ballen, sliceballen. En dan merk je toch wel dat met gravel is topspin eigenlijk meer het trucje wat je moet kunnen doen. En met kunstgras is dat meer het slicen, omdat die bal dan niet opkomt. Dus, dus dat was wel echt een omschakeling natuurlijk. En nu met deze banen is eigenlijk, het blijft toch een beetje allround. Dus daar kan het allebei. Het merendeel van tennis ligt toch aan jezelf, of tegen je wint of verliest. Ja. En af en toe aan de tegenstander, dat wel. Hé, Wielan, heb jij nog ooit getennist op gravel? Ik heb wel ooit ik ben in Gemert begonnen. Oei. Ik heb in Gemert op gravel getennist, maar niet bij het Slotje. Nee. En hoe vind jij het verschil dan? Hoe vind jij het verschil tussen dat weet ik niet meer. Lang geleden. Ja, dat is te lang geleden zeg maar dat ik op gravel getennist heb. Nu met de competitie hebben we wel eens bij Scheile in Helmond hebben ze ook een gravel. Tennis is het gewoon anders. Ja. Het is wennen. Het is wennen inderdaad. Terwijl het gewoon hartstikke fijn was. Het schuiven is heel fijn. Dan hoef je op blessuregevoelig, Inge? Ja, ik heb in Aleriksel ben ik begonnen toen ik klein was met tennissen. En ja, dan heb je nog niet heel veel kans op blessures, hè, als je jong bent. Nee. Maar nu, want ik bedoel. Maar nu, het verschil met smashcourt of kunstgras, dat is wel merkbaar. Dat merk je wel aan je gewrichten. Op smashcourt heb je daar veel minder last van, in ieder geval ik. Ja. En ik hoor van andere mensen op leeftijd, die vinden dat ook veel prettiger. Oké, mooi. Het is ook iets waardoor de KNLTB wel gepromoot wordt, hè? De soort banen. Maar nou, Slotje nog twee kunstgrasbanen nog, hè? Ja, die moeten eigenlijk, die zijn eigenlijk wel zo'n beetje op. Ja. En gaan we die ook, gaan jullie die nog veranderen? Moeten wij horen. Ja, maar die moeten op termijn moeten die vervangen worden, maar dat kost natuurlijk weer geld. Ja, dan moet je sparen. Dus moeten we echt de rekening mee houden dat wij de komen binnen nu in 2 jaar, dat is eigenlijk wel moeten worden. Okay.
Want die andere banen die zijn toen in één keer opgepakt en aangepast. Ja, je ziet ook heel veel mensen hebben. Tegelijk, hè. Er zijn twee banen eerder al gelegd en daarna zijn er vier vervangen. Hmm. En nu moeten er nog twee, dus niet alles tegelijk. Nee. Ja. Stappen en in fases, dat is ook slim natuurlijk. Hè, want, ja. Als je ook de mensen voorkeur hebben, want de smashcore banen worden allemaal als eerste afgehangen, of dat beginnen mensen wel. En als laatste eigenlijk. Alleen met de open toernooien zijn er toch wel echt mensen die de voorkeur hebben van ik wil op kunstgras als dat mogelijk gewend is. Zijn, ja. Maar als nou mensen inschrijven in zo'n toernooi bijvoorbeeld, kunnen ze dan de voorkeur aangeven bij jullie? Ze mogen wel inderdaad zeggen van ik speel liever op kunstgras of ik speel liever op smashcourt. Maar dat proberen we natuurlijk altijd met de organisatie rekening mee te houden. Ja, maar ik kan me indenken dat het niet altijd kan. Het kan niet altijd, maar we proberen het wel. Oké. En als het niet kan, dan zijn ze dus gewoon verplicht op Ja, klopt. De baan spelen jullie aan. Ja, het staat. En dat is idem dito met de competitie. Ieder competitieteam waar uitgenodigd wordt door het slotje wordt op de hoogte gebracht dat wij zes smashcourtbanen hebben en twee kunstgrasbanen. En derde kans bestaat dat ze moeten wisselen. Ja, dus dat ze op twee verschillende ondergronden moeten spelen. Ja, dat wordt van tevoren al bekendgemaakt aan iedereen. Dat moet ook. Ja, dat moet ook. Dat is verplicht. En hun moeten dan die spelregel die daar ligt, zal ik maar zeggen, opvolgen. Ja, dat klopt. Kijk, je probeert natuurlijk wel als ze één wedstrijd op kunstgras gespeeld hebben, dat de andere wedstrijd dan ook op kunstgras gespeeld gaat worden. Ja. Dat probeer je. Maar goed, er zijn meerdere wedstrijden op bijvoorbeeld vrijdagavond, net wanneer het is. Dus dat kan niet altijd aan de wens voldaan worden. Nee, maar meestal hebben de mensen daar niet heel veel problemen mee. Ja, dat is wel mooi. Is maar een enkeling die daar een ophef over maakt. Ja. En dan zeg je gewoon van nou, dan moet je iets langer wachten. Dan kun je de volgende ronde op kunstgras. Nou, dan is het prima. Ja, oké. Okay. En in de winter gaan die eigenlijk die kunstgrasbanen, die gaan ook wel het eerste uit vaak als het gevroren heeft. Ja. En, Omdat dat is natuurlijk ook, hè? Want greffelen was echt weers. Moest je stoppen. Ja, was een seizoenssport, vroeger eigenlijk. Ja, daar hebben ze in Helmond ook best last van. Die liggen in de winter uit. Dan zie je ook weer vanuit Helmond dat er ook heel veel mensen bijvoorbeeld bij ons met de wintercompetitie meedoen. Hè? Ja. Ja, ja. Om in ieder geval in de winter lekker eens. Oké, want competities zijn, zeg ik, dat vind ik een mooi verhaal eigenlijk. Competities zijn er natuurlijk diverse. Ja, wat ik zeg, de wintercompetitie. Alle leeftijden. Ja. Wat begint eigenlijk bij de jeugd, Fedor, hè? Want jij bent de karttrekker van de jeugd sinds kort. Hè? Sinds maart, vindt het leuk? Inderdaad. Ja, hartstikke leuk. Ja, mooi. Dus, maar dan praten we even over jeugdcompetitie. Wanneer zit die bijvoorbeeld? Je hebt eigenlijk een indeling van de jeugd. Daar hebben ze vanuit de KNLTB hebben ze daar kleuren aangegeven. Dus je begint als jeugdlid tussen de vier, maar vanaf de vier jaar kun je al beginnen. Dan begin je met blauw. Die tennissen met blauwe ballen, om maar zo te zeggen. Ja, ja. Dan komt er de leeftijdscategorie boven, dat is rood. Dan komt oranje, dan komt groen. En dan komen de normale gele ballen. Dat wil eigenlijk zeggen, de rode ballen die zijn wat zachter. Dus ze proberen echt op die manier vanuit de KNLTB te bevorderen dat ieder jeugdlid ook plezier heeft in tennis. Ja, ja. En dat komt doordat de ballen wat zachter zijn, hebben ze meer controle en dergelijke. Dus daardoor kan iedereen plezier hebben in tennis. Ja. En bij de jeugd zijn er ook legio competitie mogelijkheden, zeg maar, in de zomer, in de winter, maar ook allemaal op het niveau waar de jeugd in zit. Ja, ja. Dus, worden ze dan ingedeeld op speelsterkte of leeftijd? Of? Leeftijd en speelsterkte. Dus we merken wel dat voornamelijk in de jeugd is natuurlijk, heb je echt de omringende dorpen, daar werk je mee samen, dat je daar competitievormen in uitzet. En dan hebben we natuurlijk bij iedere club zit een hoofdtrainer, bij ons is dat Jurg Gussenhoven. En die organiseert daarmee, die bepaalt ook het niveau van het kind, wat wel kan en wat niet kan. En ja, daar proberen ze leuke wedstrijdjes in te maken. Ja, ja. Dus, dat wordt hier in de regio gedaan? Ja. Door de club zelf? Door de club zelf en door de omliggende clubs eigenlijk proberen. We hebben maar de bond hier dan, doet daar niks mee of weinig? Die stimuleert het, maar het is wel dat je zelf onderling het contact moet maken om, om die competitie aan te kunnen. Dus die hebben we zowel buiten als binnen. Dus ook natuurlijk met de tennishal samen proberen we er ook het Tennis Kids World Tour competitie op te zetten. En daar zit de samenwerking met Gelder op bijvoorbeeld, omdat ze daar ook binnenbanen hebben. Het Gemel doen er mee. Maar als ze nou wel groter worden, hè, want ik lees wel ooit in de krant of zo van de oudere jeugd, zeg maar even, hè, dat die ook binnen tennissen met het stedenteam. Ja, het stedenteam inderdaad. Dat is eigenlijk de jeugdselectie, zoals we hem noemen. En daar zitten de talenten in die toch wel verder kunnen in het tennis. Ja, ja. En, dan is het natuurlijk de vraag hoe
sportief zit je erin op tennisvlak om dat te blijven doen. Nee, prima. Ja, ja, mooi, ja. Ja, ja. Ja. Hey, je hoort net samenwerking met Labigvereniging. Ja, doen veel samen. Ja, ja. Voordelen die eruit rollen bijvoorbeeld? Ah, kijk, we hebben een hele goede onderlinge verstandhouding. Hè. We proberen elkaar ook 1 à 2 keer per jaar met de mensen van het bestuur elkaar samen te zitten. Kijken, kunnen we dingen samen opzetten. Een goed voorbeeld denk ik daarvan is bijvoorbeeld de cashless betalen. Hè. We hebben gezegd vanaf 1 september willen wij in de Laarbeekse tennisverenigingen eigenlijk niet meer dat er contant betaald wordt. Dan kan alles met pinpas contactloos betaald worden. Kijk, dus geen geld meer op de club? Ja. Geen geld meer op de club, behalve misschien een paar muntjes als er de kinderen misschien net 20 keer niet bij hebben. Maar het is de bedoeling gewoon ook vanwege veiligheid, hè, want dat is natuurlijk, denk ik, Laarbeek de laatste... Ja, er is een en ander gebeurd. Dus dan denk je ook als club, de verantwoordelijke alle tennisverenigingen ligt toch een beetje achteraf eigenlijk. Hè. Ja. Dan heb ik gezegd, van, dan willen we gewoon eigenlijk geen geld meer in de kantine. Dus contact op betalen. Ja. Dus bijvoorbeeld een voorbeeld van de samenwerking. En anders, hè, misschien meteen doorgaan. De Laarbeek toernooi. Dat is sinds een jaar of 3, 4 eigenlijk weer een nieuw leven ingeblazen. Hè. Vroeger, voor onze tijd. Maar niet wat toen was er schijnbaar het Laarbeek toernooi. Die gingen op de fiets, gingen naar de 3 tennisverenigingen daar te tennissen. Dat vonden mensen fantastisch. En we hebben daar weer opgezet. We hebben een 1-dags toernooi van gemaakt. Okay. En de laatste 2, 3 jaar zie je gewoon dat het animo daarvoor weer stijgend is. Nou, wel mooi. Ja. Nou weet ik ook dat hier in Laarbeek net zijn voetbalvereniging, hè, Sport Totaal of zo, hè, wat doen. Hè. Ben ik jullie ook bij aangesloten? Bij wat voetbal en korfbal en dat soort dingen? Hè? Nee, oké. Want ik zit dan te denken, collectiviteit is natuurlijk de kracht, hè, van de club. Heen, samenwerking met andere verenigingen. Ik noem er tennisballen bijvoorbeeld. Hè. Inkoop gezamenlijk? Nee, doen we niet. Nee. Want? Ja, nog niet over nagedacht. De tennisballen gaan ook vanwege dat is bij ons ook een sponsor waar we dan een overeenkomst mee hebben. Hè, die prima. Ja. Wordt er dan van afnemen. Maar een ander voorbeeld van de samenwerking denk ik dan niet tussen de tennisvereniging. Maar is wel met de tennishal en met de sporthal. Daar doen wij wel gezamenlijke inkopen met drank en dat soort zaken. Daar kan ik wel voordelen uit halen. Ja. Ja, want eigenlijk geld speelt natuurlijk altijd een grote rol binnen elke vereniging. Dus ja, collectiviteit kent toch zeker waarschijnlijk de markt op om een goede koper te doen. Ja, daar kun je voordelen uit halen. Ja, nee. Ja. En elk voordeel is toch algemeen. Het kost dan een bult geld. Hè. Cashless. Dat is eigenlijk wel mooi, hè, want de omzet in de kantine is natuurlijk kei belangrijk. Als ik nou kijk wat er binnenkomt binnen een tennisvereniging en wat het kost, hè, want we hebben net gezegd, ja, banen vervangen en allemaal op. Hoe ziet er de financiële toekomst uit van de club? Ja, momenteel eigenlijk goed. Hè. Ja. We hebben gewoon eigenlijk de laatste jaren gewoon ook mooie sponsors gehad die dat hebben gedaan. Ja. Je moet wel kijken met ledenaantallen natuurlijk, hè, want de lidmaatschap en sponsorinkomsten zijn belangrijk. Hè. Ja. Dus met de kantineinkomsten, daar hebben wij natuurlijk, omdat wij een bardienstconstructie hebben, mensen moeten bardienst rijden, moet je er wel ook iets van inkomen uit terughalen. Ja. Dat is niet spectaculair, maar dat is maar elke zin, hè? Toch? Ja. We hebben ze allemaal nodig. En natuurlijk kun je mooi de mensen zelf eigen kantinetjes draaien dan bekijken. Ja. Is dat een verplichting als je lid wordt? Ja. Ja, dat hoort wel bij het lidmaatschap. Ja, okay. Ja, er zit een stukje in de contributie verweven, of eigenlijk in de contributie, je betaalt eigenlijk wat extra. En op het moment dat je de bardienst draait, krijg je dat terug. Okay. Dus op die manier proberen we mensen toch wel gewoon te motiveren om de bardienst te komen draaien. En ik moet zeggen... Zien er ook leuke dingen uit ontstaan dan? Je krijgt natuurlijk wel de mensen wat meer contact met elkaar krijgen. Ja, dat wil ik zeggen. De bindeling binnen de club en de verantwoordelijkheid, hè, want je hebt samen een club. En dat is natuurlijk, het is niet zo dat wij hier als bestuur zitten en dat wij het allemaal regelen. Maar, maar het wijgevoel is natuurlijk heel belangrijk. Ja, doordat je toch mee diensten draait, heb je
Dus mensen betalen een beetje meer contributie, zeg maar, ja, even, of een inleg. En die krijgen ze dan terug als ze een dagdeel of zo, of een avond kantinediensten. En sinds dit jaar kunnen mensen zelf hun baardiensten inplannen. Dus dat is natuurlijk helemaal ideaal. Want je kiest een avond. Kijk, niet iedereen vindt het leuk om op een drukke avond een baardienst te draaien. En anderen die willen juist op een drukke avond. Maar dan kunnen er zelf een beetje op voorhand aan geven. En ik moet zeggen, dat werkt prima nu. Dat is mooi. Oké. Inge, we hadden het net over de jeugdcompetitie. We hebben natuurlijk ook senioren bij de club. Hè? Ja, dat klopt. Welke competities gebeuren daar bijvoorbeeld? Op welke avonden of dagen? Of, nou, nu dadelijk in september begint de najaarscompetitie weer. Er wordt op vrijdag gespeeld, er wordt op zaterdag gespeeld. En er wordt op zondag gespeeld. Alleen op zondag is dit jaar alleen de jeugd. Er was één damesteam op zondag. Maar die moesten heel ver weg en die kwamen ook steeds meer tegen 12, 13-jarigen te tennissen. En die hebben gezegd van dat willen we niet meer, dat vinden we niet gezellig. Dus op zich is dat jammer. KLTB heeft daar ook niet echt op ingespeeld. Want daardoor is er ook een team in Lieshout gestopt om die redenen. En er zijn ook een aantal meiden die zoiets hadden van gezellig, zondags tegen elkaar tennissen, gezellig wat eten, wat drinken. Maar dat kun je niet met iemand die 12 is natuurlijk. Nee. Ja, op een andere manier. Ja, dat kan wel op een andere manier. Ja, dat klopt. Ja, dat, klopt. Ja, dat is wel moeilijk. Dan zoek je meer. Maar is het dan een idee, Inge, want we worden straks samenwerking, hè? Hier Laarbeek gemeente, misschien Geemert Helmond, om de kring wat groter te maken, voorbeeld. Want als ik nou hoor Beekendonk en team, Lies Houtie en team, hè? Als je 3, 4, 5 teams zet en je kent uit en thuis, dan is er ook zin, toch? Ja, dat klopt. Alleen de KNTB, daar gaat dan niet in samenwerking met de KNTB. Nee, maar binnen de verplichting te doen dan? Dan zou je een soort van interne. Nee, dan zou je het interne moeten doen. Ja. Maar dat kan wel. Dat zou op zich kunnen. Alleen, dan heb je natuurlijk weer een delegatie aan vrijwilligers nodig. En wij hebben best een behoorlijke groep aan vrijwilligers op het slotje. Maar we hebben natuurlijk nog best een groep nodig. Ja. En dat is toch heel moeilijk, want het zijn toch vaak dezelfde mensen die bepaalde taken op zich nemen. Ja. Maar waar heb je er nou bijvoorbeeld vrijwilligers voor nodig dan? Heel veel voor de onderhoudsclub eigenlijk. Want er zijn eigenlijk volgens mij nog maar twee of drie mensen die wekelijks actief bezig zijn. En ja, we hebben best een groot park. Het is best bewerkelijk, dus er zijn altijd wel klusjes die gedaan moeten worden. We hebben een aantal onderhoudsdagen, daar hebben dus de leden oproepen om te komen. Groot onderhoud dan? Aan het park, ja. Park per jaar, groot onderhoud van het park, ja. En dan verschillende commissies waar je nog mensen voor kunt gebruiken. Kijk, besturen, dat kan gewoon niet alles doen en we doen al best veel. Ja. En heel vaak zijn het toch dezelfde vrijwilligers die bepaalde taken op zich nemen. Het zou mooi zijn als er nieuwe mensen bij krijg je natuurlijk bij een tennisvereniging of bij een voetbalvereniging heb je natuurlijk het verschil met zaalsporten. Dat je vaak een eigen park hebt. Hè. Als je bijvoorbeeld tafeltennis of zaalvoetbal. Dus vaak is er een kantine met een kantinebeheerder. Dus je moet zorgen dat je de zaal huurt. Ja. Daarna kun je volledig met de club en activiteiten, toernooien, competitie bezighouden. En bij een tennisclub en bij een voetbalclub denk ik ook, heb je een park en vaak een paviljoen of een kantine. En eigenlijk als je kijkt met een bestuur of een organisatie, waar je bij eigenlijk de meeste tijd vaak mee kwijt is met het park en de kantine. Terwijl als je eerlijk bent, zijn er randzaken die bij een andere vereniging, club vaak al geregeld zijn. Dat is wel eens lastig. Ja, want als we terug gaan even naar de jeugdcompetitie bijvoorbeeld. Dan is het niet van Jantje, ga maar mooi naar het slotje, jongen, veel plezier ermee. Maar dan ben ik jullie verplicht om een aantal mensen beschikbaar te hebben die kinderen begeleiden. Zeg maar. Ja, daar moet altijd begeleiding bij zitten. Die moeten natuurlijk ook nog aan bepaalde voorwaarden voldoen. Dat we weten welke mensen er met de jeugdleden omgaan. En dat allemaal goed en netjes gebeurt natuurlijk. Ja. En daarbij merk je gewoon ook met de vrijwilligers, alle mensen zijn heel erg enthousiast. Maar door dat enthousiasme zijn er ook heel veel ideeën natuurlijk die we waar willen proberen te maken. Ja. En dan heb je weer meer vrijwilligers. Ja. Dus dat is wel een mooie positieve ontwikkeling natuurlijk. Ja. Je merkt wel dat je daardoor eigenlijk tegen sommige dingen nee moet zeggen. Omdat er gewoon soms meer vrijwilligers zijn die dat willen doen. Maar eigenlijk is dat best jammer dan toch? Ja. Vooral omdat je daar, tenminste dat merk ik als ik voor mezelf spreek, je krijgt er heel veel energie van. Als je zoiets kunt doen en al is het maar een toernooi organiseren of nou vanuit het bestuur natuurlijk.
Ja. Dat je daar heel veel voor terugkrijgt. Ja. Daar moet je wel een klein beetje een olifantenhuid voor hebben natuurlijk soms. Ja, ja. Maar die, ja, ja, mooi. Want ja, als je kijkt van onze agenda, zit die zit heel rampvol. Dus als we iets extra's willen organiseren of een dag of een avond, moeten we echt zoeken van ja, daar hebben we een gaatje. Dus het is niet zo dat het zeg maar... Nee, dus het barst van de activiteiten. Ja. En nu vooral natuurlijk omdat we het 50-jarig jubileum hebben. Ja, extra druk, ja. Ja. Hey, maar daarnaast hebben jullie toch nog een nieuw gebeuren opgezet, hè? Het G-tennis toch, Jolanda? Ja, we zijn in maart gestart met een clinic voor mensen met een beperking. En dan hebben we het over een lichamelijke of een verstandelijke beperking. Want het is een G-tennis, dat zou bijna erop duiden dat we het puur en alleen voor mensen met een verstandelijke beperking hebben gedaan. Maar dat is niet zo. We hebben echt al... erover nagedacht dat we het doen voor mensen met een beperking. Oh ja. We willen het echt breder houden. Dus iedereen die niet met het reguliere tennis mee kan doen, die kan aansluiten bij het G-tennis. We hebben een clinic gehad. Daar waren toen een paar mensen zijn daar aan naartoe gekomen. Kijk, de groep mensen die je aanspreekt, daar zijn geen mensen die met tientallen tegelijk in één keer voor de deur staan om daaraan deel te nemen. Dus wij waren al blij dat er een aantal mensen interesse hadden. En die hebben die clinic gedaan. En daar zijn nu intussen wij 3 G-tennissers. Of in ieder geval die met het G-tennis zijn gestart. Okay. En die, daarin hebben we zelfs al een kampioen ertussen zitten. Want een meisje waar gestart is met de clinic in maart, die heeft meegedaan aan het NK G-tennis. Zo. En die is daar, die heeft in haar categorie heeft die een eerste prijs gewonnen. Ja, we hebben een Nederlands kampioen. Kijk, daar kennen we trots op zitten, toch? Ja, hartstikke trots. Ja. Ja. Ik geloof dat ze volgende week door de gemeente ook gehuldigd wordt. Hmm. Hey. Ja. Kijk af, hè? Ja, dat is echt. Op zich al mooi om te horen dat de tennisvereniging ook mensen met beperkingen, hoe dan ook, hè? De kans geeft om te kunnen genieten van zijn sport. Ja, weet je, ik denk maar krijgen die dan ook nog training en zo van een trainer? Ja. Die hebben dus inderdaad die clinic die is gestart en daarna daar hadden we een x-aantal lessen. Ik geloof dat er 10 lessen als vervolg opgegeven werden als de mensen interesse hadden. Ja. Dus tot aan de zomer heeft dat gelopen. En nu gaan we in het najaar, ze zijn hartstikke enthousiast. Dus in het najaar willen we daar wel mee verder gaan. En het liefst nog met... Ja, wat nieuwe mensen erbij, want dan vinden die kinderen zelf ook leuk. Die zitten vaak al op een school, niet hier in het dorp. Dus die vinden het juist leuk om in het dorp ook nog weer met deelgenoten van een vereniging en kennis te maken met andere mensen. Ja. Dus ja, die zijn zelf heel enthousiast en die hopen ook dat er nog nieuwe mensen bij komen. Stel nou dat mensen zitten kijken en het leuk vinden, hè, die kunnen zich ook buiten Beekendonk opgeven bij jullie? Ja, want het G-tennis, daar zit niet zo dik gezaaid in de omgeving. Volgens mij moet je naar Mariaheide voor het, want naast G-tennis hebben we ook het rolstoeltennis opgepakt. Ja. En volgens mij is in Mariaheide de Krekel, dat is de dichtstbijzijnde club waar je van hieruit de regio naartoe kan om G-tennis of rolstoeltennis te gaan doen, gaan spelen. Ja. Of je gaat naar Venray volgens mij, dat je aan de kant uit gaat. Dus als mensen vanuit Helmond of wat ook interesse hebben, altijd ben je iemand, ken je iemand zou ik zeggen. Maak er gebruik van een... Echt, want het is echt gewoon heel erg leuk. Er zijn 70 verenigingen nu. Ja. Stond in die nieuwsbrief. In Nederland. Ja, in Nederland, 70 verenigingen die dat aanbieden. En de KNLTB, de bond, die willen het ook promoten. Hè. Meer mensen kunnen... Ja, en het is gewoon heel erg leuk. Ja. Ik hoor Fedo net ook zeggen, je krijgt er energie van. Ik had daar met dit ook heel erg. Als je ziet hoe blij iedereen dan is dat ze iets kunnen gaan doen en hoe enthousiast... Dan word je daar zelf ook echt wel enthousiast En dan leuk natuurlijk zo'n Nederlands kampioentje. Ja, echt heel dat wilde ik ook zeggen, ondanks de beperking, dat mensen toch gewoon deel kunnen nemen aan het sporten. En dan op een eigen niveau. Kijk, onze trainer Jorg, die heeft zich daar ook in verdiept. Hè. Die is trainingen aan het volgen, want het vergt ook een andere, manier van lesgeven en een andere aanpak. En rolstoeltennis is echt heel iets anders dan gewoon tennis. Ja. Dus daar moet je ook weer andere
ja, andere spelregels. Skills voor hebben en andere spelregels, ja. En andere... Hebben die gekleurde ballen bijvoorbeeld verder? Ja, straks met die jeugd al gehoord. Ja, en, weet ja. Ja, want Lisa Lotta, die nou Lisa Lotta heet, die heeft met oranje ballen gespeeld. Dus daar zijn ook extra zachte ballen, die gaan niet zo snel. Okay. Dus qua reactievermogen is dat natuurlijk anders dan dat je met hele harde ballen speelt. Want dan moeten zij sneller reageren. Dus ook voor het rolstoeltennis. Dan speel je met andere ballen. Zodat dat spel iets minder snel gaat. En zodat die... Het is eigenlijk allemaal aangepast op het niveau van de mensen. Ja. Ja. Hebben we het als club ook echt wel een warm hart toedragen. Dus we hebben bijvoorbeeld nu ook een rolstoel aangeschaft. Ja. In ieder geval in bruikleen neergezet. Okay. Ook mensen die dus wel een beperking hebben. Maar niet de mogelijkheid hebben om daar allemaal apparatuur voor aan te schaffen. Ja. Dat hebben we ook die mogelijkheid kunnen bieden. Dus, ja, wel mooi. Ze, ja, nou, als mensen nou willen proberen, want op zich, zo mooi dat je dat zegt, Vero, hè, de rackets... Rackets zijn misschien bij. Oké. We hebben alles geregeld. Mensen kunnen zich gewoon melden. En wij vinden gewoon een plekje om in ieder geval een tijdje uit te proberen. We zoeken naar een oplossing. Ja, oké. Okay, maar als ze het dan ontdekt hebben, zeg maar, en dat ze keus kunnen maken, dan... Ja, nou, het is eigenlijk in alles natuurlijk. Je moet eerst kunnen proberen. Dus we bieden ook proeflessen aan. Ja. Dat iemand even kan proeven aan het tennissen. Dat vind ik het leuk. Okay. En, en dan gaan we verder kijken hoe dit in kunnen vullen. Ja. Okay. Hey, 50 jaar tennisclub. 1 september komt iets leuks, denk ik. Een nieuw idee voor jullie. Ja, dan hebben wij een straat- of buurttoernooi. Of dat is georganiseerd. En dan nu hebben we natuurlijk... mensen nodig, hè, om deel te nemen. Daar hebben we ook de aandacht besteed. Maar hoe moet ik dat zien? Heen? Dan zegt de straattoernooi, is het gewoon dan wat zeg ik, even de Heuvelplein tegen de Kerkstraat? Ja, of zo? Bijvoorbeeld. Ja. Maar we hebben het een beetje vrijgelaten. Hè. Dus wij we kunnen in de buurt mensen zoeken of in de straat mensen zoeken. En het is eigenlijk de bedoeling dat je een team van minimaal 4 mensen organiseert, waarvan zeg maar, de helft maximaal al bij de tennisclub. Ja, dus we willen ook een beetje mensen die niet lid zijn of eigenlijk nog nooit getennis hebben eigenlijk nieuwe mee laten doen. Nieuwe leden. Ja, bijvoorbeeld nieuwe leden. Ja, dat is okay, prima. Dat is een goed idee. Dat zou natuurlijk vervolg daarvan kunnen zijn. Maar het idee is wel om mensen ook teams te maken van iemand die wel kan tennissen en niet kan tennissen. Want dat tennis toch lekkerder. Hè? Als mensen tegen elkaar spelen die het allemaal nooit hebben gedaan, is toch... Dat is toch moeilijk. Nou, we beginnen met een clinic. Hè. We willen eigenlijk beginnen dan op 1 september. Onze trainer Jorg, dat die de mensen die eigenlijk nog nooit een bal op een racket vast hebben gehouden. Ja. Dat is de goede kant vasthouden. Dat is de goede kant vasthouden. Als je de basis nog niet kent, dan is het gewoon lastig om gewoon een paar balletjes over te slaan. Dus we beginnen met een uur een clinic. Ja. En daarna gaan we met het toernooi dan beginnen. En hoeveel mensen kunnen er mee doen? Ja. Want als ik denk hoeveel leden het slotje heeft, best veel, hè? Ah, kijk, we hebben 8 banen en het is van, volgens mij van 2 tot 6, dus 4 uur. Je kunt 120 man kun je zo een toernooi organiseren. Dus je leert alle we vier. Hebben nog geen stop in de inschrijving. Nee, dat neem ik aan, maar ik wou zeggen, gaan nou ook mensen, leden van de club, bewust de straat in, hun straat in? Dat is de bedoeling, ja. Ja, oké. En hebben daar al een beetje respons op, hè? Want 1 september is over... Ja, het begint een beetje te komen nu. De inschrijvingen beginnen een beetje binnen te lopen. Vakantie. Ja, dat klopt. Ja, het is vakantie geweest natuurlijk naar begin de tijd. Vandaag is er weer een nieuwsbrief gestuurd richting de leden. Van de week hebben we het weer op Facebook gezet. Oké, kans erop. Het komt nu in de Mooi Labeke van de week. Dus we moeten echt de publiciteit in. Want hoeveel meer prima. Mensen we hebben, hoe beter dat is natuurlijk. Dat maakt het alleen leuker. info@contact.fm. sturen, dan zorgen wij dat zowel op de radio als op tv komt. Kunnen gewoon doen. Goeie dat geldt overigens voor iedereen die iets heeft, maar ik zeg het maar even. Want jij zegt inschrijvingen beginnen nou een beetje te komen. Hè. Ik heb ook wel eens ooit begrepen dat in het verleden was inschrijven maanden van tevoren een iets normaals. Ja. En daar wordt nou wel een beetje dat is verleden tijd. Hè? Ja. Daar hebben we het onderling best vaak over. Je ziet eigenlijk met name jeugd. Hè. Die willen gewoon zo lang mogelijk wachten met het beslissen om ergens aan mee te doen. Want wie weet komt er nog iets dat nog veel leuker is. Hè. Ja. Dat zie je met toernooi. Als je 2 weken van tevoren op moet geven, dan zijn ze zo bang van misschien komt er wel iets wat veel leuker is. Dat heb ik opgegeven, zit de kraan vast. Ja. Dus je krijgt een beetje een trend van korte. Korte één. Ja, dus lange toernooien van een week of zelfs bij jullie hebben het open toernooi
van heel vaak dat en dat heeft met Pinkster, 10 dagen bijna. Hè? Ja. Ja. Dat is uit de boze, zeg maar, eigenlijk. Ja, dat denk ik niet, maar ik denk dat de jeugd, hè, ik bedoel jongvolwassenen, okay. die trek je daar steeds moeilijker mee. Die vinden ze heel lang om zich daarvoor vast te leggen. Ja. Die willen veel liever de donderdag nog beslissen om het weekend een toernooitje te gaan spelen. Maar in principe is dat ook een moeilijke club, denk ik. Hè? Die categorie leeftijd. Hè? Want, die moet je heel erg persoonlijk benaderen natuurlijk, om ze enthousiast te krijgen. Ja. En als je ze dan enthousiast hebt, is het maar de vraag van... ik geef het eens wat te doen, of een helmet is iets leuks, of... Hey, de straattennis, we komen dan nog even terug op de straattennis. Ja, ja. Dat kan natuurlijk ook, denk dus iedereen mee meedoen, jong en oud? Iedereen kan er meedoen. Kun je ook mee meedoen, Wim? Ja, ze komt tennissen wel. Had ik de keer met jou was. Je kunt ook voor de gezelligheid meedoen natuurlijk. Ja. Het is vooral bedoeld voor de gezelligheid. Kan ik niet zorgen voor de gezelligheid langs het veld al. Volgens mij bijna heel goed. Maar dat lijkt me ook wel leuk. Nee, tennis, ik moet zeggen, ik ben jaren lid geweest van het slotje, wat nou niet meer, maar natuurlijk stond steeds weer moeten stoppen helaas. Ja. Maar ja, er is niks mis mee. Ik kom er wel eens ooit. Ik vind het ook kei leuk. Mooie club. Ja. Van de week nog even genoten, hè, met bijvoorbeeld een thuisblijverstoernooi. Geweldig georganiseerd. Ja. Heel leuk. Ook mooi, hè, met zeker complimenten voor Roze Wim, want dat kunnen we toch wel zeggen. Ja, niemand denk ik die nou weet wie Roze Wim is, maar wij dan toevallig. Ja, ja. Maar die had perfect georganiseerd. Ja, mooi. Ja. Want die vrijwilligers natuurlijk, het is wel keihard nodig, hè. Toch? Ja, maar het is wel zo, ik denk ook, je moet met vrijwilligers ook vaak hun gang laten gaan. Hè? Niet zozeer van doe maar iets. Nee. Maar als vrijwilligers iets organiseren, dan moet je het ook gewoon een beetje op hun manier loslaten, doen. Zeg maar. Ja, loslaten. Ik denk dat wij dat het wintertoernooi. Ja, ik denk dat wij ook best goed kunnen als ik eerlijk ben. Hè? Dat wij gewoon ook allemaal zien, als wij zelf organiseren, willen ook niet dat iemand steeds zegt van ja, dan moeten ze zo denken, ja, weet je wat, dan doe het lekker zelf. Wij willen gewoon zelf ook iets organiseren op onze eigen manier. We hebben vorig jaar een wintertoernooi gehad. En dat deed jij weer, hè? Maar dan hadden wij 5, 6 hele energieke, fantastieke, enthousiaste dames. Die hebben het georganiseerd. En die hebben het op hun eigen manier gedaan. En heel veel mensen dachten, ja, moet dat nou zus, moet dat nou zo? Maar we dachten, laat ze toch gaan. En dat toernooi was gewoon een heel groot succes. Ja. En we hopen dat het dit jaar weer... Kijk, dat is mooi. Dat is wel mooi om te horen dan, want dat is gewoon jeugd die het organiseert. Ja, niet jeugd, maar het zijn jongvolwassenen. Dat bedoel ik mee met de jeugd. Hè. Want ja, echte jeugd is natuurlijk heel moeilijk, hè, maar jongvolwassenen, dat is natuurlijk wel mooi. Want we zien dan ook dat er meer uit die categorie jongvolwassenen mee gaan doen aan zo'n evenement? Ja, andere manieren van mensen benaderen. Je blijft heel vaak hangen in zoals het altijd is geweest. Ja. En dan zet je daar een club met nieuwe mensen inderdaad neer die nog gewoon nog een stuk jonger zijn dan wij in elk geval. En die denken weer anders over bepaalde dingen en die benaderen. Ja. Ja. En dan of dat er dan ook veel jongere mensen mee meedoen, ik weet het niet. Maar voor een eerste toernooi hadden ze gewoon heel veel inschrijvingen. Ja. En die mensen komen wel ergens vandaan. Ja. En ze hadden het paviljoen prachtig in winterstijl aangekleed. Ja. Dat hebben we heel lang laten hangen, dat is gewoon mooi uitzien. Het was gewoon, het was af. Dus jullie zeggen, als je zo'n groep mensen hebt, zet het maar op en ga je gang. Ja, je moet niet constant corrigerend optreden. Nee, bepaalde dingen moeten, hè, dat is nog eenmaal, ook met de KNTB, als je toernooi zit, dan zijn er bepaalde regels, moet je aan voldoen. Mm-hmm. Maar verder moet je het vooral laten gaan, denk ik. Ja. Dat, en binnen de club zijn alle mogelijkheden ervoor. Jullie denken gewoon aan veel mogelijkheden. En ook als het financieel maar goed gedaan is. Nee, uiteraard. Zeg maar ook daarin kun je de commissies weer de vrijheid geven om via de sponsors die we hebben natuurlijk zoveel mogelijk zelf te organiseren. Om de sponsors voornamelijk te benaderen. Dus dat is ook prima. Dat is wel een mooi idee dan, om de sponsoren mee te laten tennissen. Nou, we hebben vorig jaar hebben we een ondernemerstoernooi gedaan. In samenwerking met ondernemersvereniging 4. Dus daar hadden we toch een... Ik denk bijna aan 100 inschrijvingen van ondernemers hier uit Laarbeek. Waar we een toernooi georganiseerd hebben. In samenwerking ook met de sponsoren van het slotje. Ja. En daar hadden we een leuke barbecue bij. Dus dat was echt een soort van netwerkevent die we opgepakt hebben. En dat is voor herhaling vatbaar. Dus wie weet komt het dit of volgend jaar weer een keer. Dus dit jaar zouden we weer willen doen eigenlijk. Want het is niet alleen activiteiten voor de club. Maar de club organiseert ook activiteiten voor... Zeg maar heel Laarbeek. Ja, voor de gemeenschap proberen we wel erbij te betrekken. Ja. Want, Dus ondernemers nog, wat Fedor zegt, het leuke daarvan was ook dat
tennis is vaak een potje tennis en naar de hand is Samisch drinken. Dat is nou eenmaal gewoon. Ja, dat is jammer, maar vreemd. Ja, dat hoort erbij. Drinken, ja. Dat is dan dat moet, ja. Bij ja, zaak, ja. Af en toe moet dat. Maar ja, ja. In ieder geval, toen met het ondernemerstoernooi had je begonnen te maken koppeltjes, twee ondernemers tegen twee andere ondernemers, die elkaar ook nog nooit gesproken hadden bij ja. een ondernemersborrel. En naar de hand gingen die samen zitten ja. om iets te drinken en ja. gingen elkaar praten. En ja. die zeiden naar de hand, ik heb die allemaal nog nooit gesproken, terwijl wij samen al heel lang bij dezelfde club 4 zitten. Dus krijgen ze een ja. hele andere dimensie, krijgt dan een ja. keer zo'n ondernemers. Dus je ziet wel dat tennis eigenlijk een heel sociaal gebeuren is. Ja, ja. Zonder alles, meer. Alles, alles ja. eromheen. Hè? Ja. Dus ik bedoel, binnen de club, buiten de club, mensen die een keer te gast zijn op de club. Ja. Hè, er wordt altijd lekker gekletst en biertje gedronken. Nog even één ding, want dat wil ik eigenlijk nog weten. Hè. Roken en drinken waar de jeugd bij is. Hè. Ik heb nou toevallig zitten kijken. Hè. Voetbalverenigingen binnen Laarbeek, zeg maar, per 1 september. Geen rook en drank meer. Ja. Daar hebben jullie het ook over gehad, heet mij. Nou, heel toevallig. Geen beleid voor. Geen beleid, maar toevallig eergisteravond. Iemand daar vroeg. Ja. En toen wij buiten zaten, toen dacht ik, dan moeten we inderdaad, ik denk dat het een hele goede is om de volgende keer te hebben. Hij zegt in ieder geval, ja. in combinatie met jeugd, ik moet zeggen, of je dan moet zeggen, buiten moet je roken uitbannen op een tennisvereniging. Ja, ik heb zelf natuurlijk iets van, misschien moet je bepaalde dingen laten, maar je kunt hier wel de eerste link maken met de jeugd. Ja, als er een jeugd aanwezig is met de jeugdcompetitie toernooi, dat je zegt van dan willen we dat misschien, kunnen beter misschien. Dat is ook wel iets wat je samen met de Laarbeekse clubs zou kunnen afspreken. Ja. Komt in ieder geval op agenda. Zeker dingen waar we over na moeten kijk denken. Kijk ze naar aandacht, natuurlijk ook keileuk. Ja. Ja. Mooi, lieve mensen, helaas. 40 minuten snel voorbij, hè? Dat zie je wel. 40 ja, dat klopt. Jij zit te denken dat ik tot volgende week hier zit. Mooi. Ja, we kunnen er wel nu doorpraten. Ja, maar jammer. In ieder geval, jongens, ik wens jullie veel succes. Zeker 1 september met het toernooi. Mensen kunnen inschrijven heen via... Sowieso een mailtje sturen naar secretariaat. Doe maar naar communicatie@tv.nl. Communicatie@tv.nl. Het staat sowieso op de website en er zit ook in een mooie labikrant gestaan. Ja. Komt het in. Komt er nog een keer in. Ja. Dus je moet zorgen dat mensen dat weten. Ja. Dus het eerstkomende evenement is dus inderdaad het straattennis gebeuren. Ja. Clubkampioenschappen eerst nog van de jeugd. Ja. Oh, ook nogal. Ja, voor onszelf en voor de jeugd. Voor de jeugd, het weekend. Finale weekend. Wat er allemaal gebeurt. Dus. Wat er allemaal gebeurt. Ja. Regelen we nog tijd om andere dingen te doen? Nee. Maar goed, we moeten afsluiten. Ja. Anders beginnen we opnieuw. Dit waren dus 4 enthousiaste mensen die sproken en spraken zelfs, zo moet ik het zeggen, over tennisvegen slotje, maar alles wat erbij komt, wat er hoort. Waar u zich op kunt geven om mee te doen straattennis en het toevallig zin om vrijwilliger te worden, dan kan het ook nog. Ja. Voor u bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. En jullie bedankt dat jullie onze gast willen zijn. Dankjewel. Ja, bedankt.